Aan het ochtendzonnetje lag het niet en zeker ook niet aan de croissants. Maar het protestontbijt van FNV bij het Mercedes Callcenter in Maastricht leverde niet de eensgezindheid op die we kennen uit de personeelsacties in de zorg bijvoorbeeld. Goedemorgen, mogen jullie even kort wat vragen? Nee, waarom niet? Ja, natuurlijk. Er zijn volgens mij genoeg andere mensen die jullie te woord willen staan. Nou wil ik liever niet. Nou, 2 dingen. Ze moeten altijd heel erg op tijd beginnen, want dan ben je een minuut te laat, dan krijg je het eerste kwartier niet uitbetaald. En het tweede is, er zijn een paar vacatures, interne vacatures binnen het bedrijf. Dus iedereen wil zijn kansen niet verkleinen om aangenomen te worden op de interne vacature. Dus ze zitten ook een beetje vechten onderling voor de banen die er nog overblijven. Nou, niet vechten, maar ze hebben wel een klein beetje angst. Ja. Morning. Ja, het is een Duits bedrijf, Mercedes, hè? Nou, van oudsher heeft Duitsland toch een beetje de puntelijkheid. Dus ik denk dat dat een beetje ook in de bedrijfscultuur zit. Ja, luisteren naar de baas. Luisteren naar de baas, ja. Roerijzertjes. Natuurlijk was er ook waardering voor de actie van de vakbond. Die vecht voor een goede sociale regeling voor de 380 mensen die moeten vertrekken uit Maastricht. Have a nice day. I would say yes, I appreciate the work. And do you worry yourself? No, I'm not affected. Do whatever we have to do. Mercedes-Benz heeft verleden jaar 15 miljard winst gemaakt. Dus de mensen willen gewoon een baan behouden. Sterker nog, ze hebben heel veel vacatures hier. Dus we zien niet het nut en noodzaak in waarom mensen weg moeten. Mercedes wil de banen naar Griekenland verplaatsen. Het callcenter in Maastricht gaat dan in een afgeslankte vorm door. Met de croissantjes die overblijven, nog geen idee. Ik denk dat we ze gewoon hier uitdelen, aan mensen meegeven. En anders hebben we vast en zeker een goede bestemming daarvoor.